Hoe weten we zo zeker dat er een oerknal was? Dit is de Universiteit van Nederland. Dames en heren, als we nadenken over dat grote heelal, dan horen we allerlei absurde dingen gezegd worden. 100 miljard melkwegstelsels in ons heelal zaten ooit in een volume zo groot als deze grapefruit. Dat kan toch geen mens geloven? Dat is toch absurde nonsens? Die oerknal, dat geloof je toch niet? Er was een Engelse sterrenkundige, Fred Hoyle, een heel beroemde, die wilde daar helemaal niet aan. En die zei, die Big Bang, dat rare verhaal, dat was een spotnaam die hij gaf aan dat verschijnsel. En die Big Bang, die naam gebruiken we nog steeds, want Fred Hoyle wou wel niet dat het waar was, maar het is toch zo. Nou, de vraag is, natuurlijk kunnen we dat ook hard maken. Er is altijd best wel veel weerstand tegen dat idee dat het heelal 14 miljard jaar oud is en dat het zo ontzettend klein is geweest. En het is wetenschap en in de wetenschap moet je proberen de dingen te bewijzen die je zegt. Dus kunnen we dat ook hard maken? En het antwoord is natuurlijk ja, anders stond ik hier niet. Dat kunnen we hard maken. Ik zal u proberen 3 bewijzen uit te leggen waaruit wij echt zeker weten dat de oerknal is gebeurd. En dat het heelal echt zo is geëvolueerd uit een hele hete oerknal als wij denken. Het eerste bewijs heeft te maken met het feit dat het heelal niet alleen uit waterstof bestaat, het meest eenvoudige element, maar ook uit helium en andere dingen. En hoeveel er daarvan is, daaruit kun je de oerknal bewijzen. Het tweede is dat we nog een nagloeiende warmtestraling van die hete oerknal kunnen zien in ons heelal. Dat noemen we de kosmische microgolfachtergrond. Dat zal ik u ook uitleggen wat dat betekent en hoe we dat kunnen zien. En het derde bewijs kunt u vanavond allemaal zelf doen. Die hou ik nog even geheim, want dat is veel te leuk. Nou, het allereerste waar we eens even over moeten nadenken is wat gebeurt er als materie ontzettend heet is en ontzettend dicht op elkaar geperst. Nou, wat er dan gebeurt is dat je kernfusie kunt krijgen. Dat kunnen wij op aarde maar heel moeilijk doen, want we kunnen materie niet zo heet maken, niet zo samenpersen. Zouden we wel willen, want het zou een prima energiebron zijn. Maar binnen in de zon gebeurt dat. De zon maakt haar energie, waarmee ze ons verwarmt en verlicht, door kernfusie in het midden. En wat is die kernfusie nou? Dat is het samensmelten van eenvoudige atoomkernen. Laat ik ze er eens even bij pakken. In het midden van de zon heb je een heleboel waterstofgas en de atoomkernen van waterstofgas bestaan gewoon uit 1 positief geladen deeltje, een proton. Hier heb ik er een paar. Nou, die stoten elkaar af. Dus als je die probeert met elkaar te laten botsen, dan vliegen ze langs elkaar heen, want ze kunnen niet tegen elkaar aankomen. Alleen als het heel heet wordt, kunnen ze zo hard tegen elkaar aanbotsen dat ze elkaar wel raken en blijven plakken. En als ze elkaar dan nog vaak genoeg tegenkomen, dan gebeurt dat. En dan krijg je atoomkernen van helium. 4 atoomkerndeeltjes bij elkaar. Dat is het volgende element. En zo maakt de zon haar energie. Nou, het leuke is, in het begin van het heelal, net na die grapefruit, was het heelal ook meer dan heet genoeg voor kernfusie. Het was zelfs zo heet dat je in het begin geen kernfusie kon hebben, omdat het helium meteen weer uit elkaar geslagen werd. Maar toen het heelal ongeveer 1 seconde oud was en ongeveer 1 miljard graden warm, toen werd het koel genoeg dat heliumatomen aan elkaar konden blijven plakken. Dus toen begon er kernfusie en dat duurde 1 minuut of 3. Na 3 minuten was het heelal zo ver uitgedijd dat het te koud werd en te ijl voor kernfusie. Omdat de atomen elkaar dan veel te veel afstoten en omdat ze elkaar ook niet vaak genoeg meer tegenkomen, hield de kernfusie toen op. Dus in 3 minuten kan ik u vertellen wat er in de eerste 3 minuten van het heelal gebeurd is. Een beetje van de waterstof die er in het begin was, is omgezet in helium. Nou, het leuke is, we weten nu precies hoeveel materie er in het heelal is. En we kunnen met het oerknalmodel helemaal terugrekenen naar hoeveel materie per kubieke meter er toen was en hoe heet het was. En als je dat kunt, kun je ook precies uitrekenen hoeveel kernfusie er moet zijn geweest. En wat je dan uitrekent, is dat als het oerknalmodel klopt, dan moet je 1 op de 10 atomen in het heelal moeten geen waterstof zijn, maar helium.
En dan zijn er nog een paar andere lichte atoomsoorten, zoals deuterium, helium-3, lithium. Daar moet je ook een beetje van maken en dat kun je ook voorspellen. Nou, het leuke is dat je dat kunt nameten. Je kunt natuurlijk gewoon meten hoeveel helium er in het heelal is. Dan kijk je met je telescoop naar sterren en naar neveltjes en dan zie je allemaal het licht van de verschillende soorten atomen en uit hoeveel licht van elke atoomsoort er is, kun je precies meten hoeveel helium is er, hoeveel waterstof is er enzovoorts. Moet je nog even een nette correctie maken, want onze zon doet ook kernfusie, dus die maakt er ook helium bij, daarvoor moet je corrigeren. Nou, dat zijn wat ingewikkeldere metingen, maar dat kan ook. En uit al die metingen kun je berekenen hoeveel helium er in het begin was. En dat blijkt 1 op de 10 atomen te zijn. Dat meet je na. Precies wat het oerknalmodel voorspelt. Dus weten we zeker dat in de eerste 3 minuten van het heelal de geschiedenis van het heelal precies zo gegaan is als het oerknaltheorie voorspelt. Dus we weten dat die theorie klopt. Dat is het eerste bewijs. Maar we kunnen nog verder gaan. Als we nou het heelal eens een klein stukje verder laten evolueren en we gaan niet 3 minuten na de oerknal kijken, maar 300.000 jaar na de oerknal, dan is er weer iets bijzonders aan de hand. Dan heb je daar nog steeds die atoomkernen van waterstof. Maar dan is het waterstof 3000 graden warm geworden. Dus aan het eind van die kernfusie was het 10 miljoen graden warm. Nu is het nog maar 3000 graden warm. En dan gebeurt er iets met waterstof. Als waterstof heter is dan 3000 graden, dan botsen de atomen zo hard tegen elkaar dat de elektronen die aan de buitenkant eraan vastzitten, die botsen ervan af. Dus dan heb je geen atomen waterstof, maar dan heb je losse kernen en losse elektronen die door elkaar heen vliegen. Als het minder dan 3000 graden warm is, botsen de atomen niet meer zo hard tegen elkaar en dan blijven de elektronen om de atoomkernen heen zitten. Dat kunt u hier zien bijvoorbeeld aan zo'n atoommodel. Hier in het midden heb je een kern, een aantal van die gele dingen, dat zijn elektronen, die hangen er in een wolk omheen. En het grappige van zo'n atoom is dat het helemaal niet zo gemakkelijk licht kan absorberen. Dat kun je heel goed zien in deze kamer. De lucht in deze kamer bestaat uit atomen en moleculen die neutraal zijn. De elektronen zitten aan de kernen vast. En het licht gaat er gewoon dwars doorheen. Ik kan u zien. Maar als de lucht in deze kamer zo heet zou zijn dat het een plasma zou zijn, dus helemaal geïoniseerd de elektronen los, dan zou het ondoorzichtig worden. Het licht kan helemaal niet goed reizen door zo'n plasma. Dus op 300.000 jaar na de oerknal wordt het heelal van ondoorzichtig naar doorzichtig. En sinds dat moment kan alle licht in het heelal gewoon recht doorvliegen en kan het ook nog ons bereiken. Dus als we terug in de tijd kijken, kunnen we kijken tot 300.000 jaar na de oerknal en dan niet verder, want dan wordt het heelal ondoorzichtig. Nou is het zo dat behalve gas dat heet is, is er in een ruimte waar heet gas is ook altijd straling. En daarvoor moet ik eens even een experimentje doen voor u. U weet wel dat alle dingen die warm zijn, straling afgeven. Hè? Wij, zoals wij hier in deze kamer zitten, geven ook allemaal straling af. Dat is een soort van radiostraling en warmtestraling. Dat kunnen wij daardoor dat kunnen wij niet zien. Maar als ik een infraroodcamera zou richten op u, dan zou ik u allemaal kunnen laten zien door de warmtestraling die u afgeeft. Nou, op het moment dat ik deze spijker een hele tijd verwarm, en dan moet ik met dit brandertje een beetje geduld voor hebben, dan gaat deze spijker zo hard warmte afgeven dat hij gloeit. U kunt dat op de camera al zien. Dus ik zal het experimentje nu even beëindigen. Maar zo'n spijker die warm wordt, die gloeit. En die gloeit zelfs zo hard dat je het licht dat die spijker uitzendt ook kunt zien. Dat noemen we warmtestraling. En alle dingen die warm zijn geven dat af. Dus dat heelal toen het 300.000 jaar oud was, daar zat behalve hete waterstof ook een heleboel warmtestraling in. En die is er nog steeds, want sindsdien is die gewoon rechtdoor kunnen vliegen, ook naar ons toe. Die straling is nog overal. Alleen, het heelal is sindsdien weer veel verder uitgedijd en afgekoeld.
En daardoor is die straling nu ook kouder geworden. Dat is nu geen zichtbaar licht meer bij 3000 graden. Maar dat is radiostraling bij een temperatuur van 2,7 graden boven het absolute nulpunt. En die straling kun je meten met een radiotelescoop. En dat heet de kosmische microgolfachtergrondstraling. U ziet er hier een plaatje van. En het leuke is, die kosmische achtergrondstraling is er dus puur dankzij het feit dat we een hete oerknal hebben gehad. Dat is dus ook weer een bewijs voor een hete oerknal. Maar je kunt hier nog iets anders aan zien. Ziet u dat die straling niet helemaal regelmatig is? We hebben de contrasten op dit plaatje nogal overdreven. In werkelijkheid zijn de verschillen tussen de koude en de warme dingen maar 1 op 100.000 ongeveer. Maar die rode plekjes, dat zijn plekken waar een beetje meer straling aan materie bij elkaar zit. En de blauwe plekken waar er veel minder is. En die rode plekken, daar gaat de zwaartekracht alle materie naartoe trekken. En dat zijn de melkwegstelsels. Dus in dit babyfotootje van het heelal, 300.000 jaar pas na de oerknal, kun je de zaadjes van de melkwegstelsels die later gevormd zijn, al zien. Dus dat is het tweede bewijs dat er echt een oerknal geweest is. En dan heb ik natuurlijk nog het geheime bewijs. Wat was dat dan? Dat is een hele eenvoudige. Stel u loopt straks naar buiten toe en u kijkt omhoog, dan ziet u dat het donker is. Ja? Mee eens? Nou, dat betekent dat er een oerknal geweest is. Echt waar. Dus als iemand ooit aan u vraagt op een borrel van... Hoe weet je nou dat er een oerknal geweest is? Dan nemen ze met buitenborrels, zei bijna altijd s'avonds, is het donker? Dat werkt zelfs als het bewolkt is. Dan zeg ik, ja, het is donker. Nou, dan is er een oerknal geweest, heb ik geleerd. Nou, dat is echt waar, dat is een keihard bewijs, maar dat moet ik dus wel even uitleggen. En dat kan ik doen met behulp van dit plaatje. Kijk, ik heb hier een heel klein stukje heelal met allemaal sterren erin. U kunt het allemaal zien. En zo is het echte heelal ook. Hier en daar zit een ster, maar er zit nog een heleboel zwarte ruimte tussen. Hè, als je naar de sterrenhemel kijkt, dan zie je vooral zwart. Met hier en daar een puntje licht, dat is waar er een ster staat. Nou, stel nou dat het heelal oneindig groot is en oneindig oud. Dan kun je steeds verder kijken en steeds verder steeds meer sterren zien. Dan wordt het op het laatst alsof je er zo tegenaan kijkt. En dan zie je plotseling helemaal geen zwart meer tussen de sterren. Als je maar door een lang genoeg weg van allemaal sterren heen kijkt, dan zie je gewoon de hele hemel bedekt met sterren. En dat is dus het hele punt. Olbers in ongeveer 1800 was de eerste die dat begreep. Als het heelal oneindig groot en oneindig oud is, dan kijk je uiteindelijk in alle richtingen tegen een ster aan. En dat betekent dat de hele hemel net zo fel ziet als het oppervlak van de zon overdag. Dus dan is het 's nachts niet alleen niet donker, dan is het 's nachts nog veel feller licht dan het nu overdag is, want dan is de hele hemel met zonnen bedekt. Maar hoe lost de oerknal dat probleem nou op? Nou, dat is eigenlijk heel eenvoudig. Als er een oerknal geweest is, dan heeft het licht maar 14 miljard jaar de tijd gehad om naar ons toe te reizen. En dat betekent dat je niet al deze sterren kunt zien, maar alleen de sterren die minder dan 14 miljard lichtjaar van ons vandaan liggen. En als je zo kijkt, dan zie je weer gewoon zwart. Ziet u? En als je zo kijkt, dan zie je ze allemaal. Dus die oerknal die zorgt ervoor dat het heelal een leeftijd heeft. En dat het licht van sterren die meer dan 14 miljard jaar van ons vandaan zijn, meer dan 14 miljard lichtjaar, zie je helemaal niet. En daarom is het donker 's nachts. Snapt u? Dus het feit dat het donker 's nachts is, dat is inderdaad echt een bewijs voor het feit dat er een oerknal geweest is. En die is zo simpel, die kun je allemaal navertellen. Goed onthouden. We hebben nu een heleboel gezien over het verleden van het heelal, de oerknal en hoe het tot nu gekomen is. Wat brengt de toekomst van het heelal? Dat vertel ik u in het volgende college.